Welk soort toestel zien we hier ronddobben op het water? Dat is een waterscooter, een jetski. Dat is aangedreven door een jetpomp, niet door een schroef buiten het toestel of buiten de jetski. Dat zit in een pomp in de jetski zelf, niet zoals bij de boot. Wordt aangedreven door een krachtige motor in gevallen van 1000 cc tot 1800 cc, 2000 cc. Wordt er daarmee competitie gedaan? Ja. Er is wereldwijd, dus Belgisch, Nederlands, overal ter wereld. In Nederland is er een kampioenschap, ook wereldkampioenschap, Europese kampioenschappen. Dit jaar vorige week of 14 dagen geleden het Belgisch kampioenschap Endurance gestart. En dat gaat over 5 proeven over het hele jaar. Dan heb je ook nog Vitesse-koersen, meer langs de boeien, kortere parcours en minder in tijd. Zijn er daar verschillende categorieën in? Ja, dus heel veel verschillende categorieën. Hier zien we nu runabout, dat zijn jetskis om neer te zitten. Er bestaan ook jetskis om recht te staan. En op de koers zijn er toch, naar schatting, ik kan het niet juist zeggen, maar toch zeker een 10 à 15 categorieën. En dat begint met juniors, de kleine mannen, de vrouwen apart. Dan naar preparatie van de motor toe, stok, niks aan veranderen bijna, tot compleet veranderen wat je wilt ongeveer. Hoeveel deelnemers zijn er dus in één wedstrijd? Als er 10 inschrijvingen zijn per categorie, dan zijn er 10. Zijn er een dag 15, dan zijn er 15. Ja. Dus dat gaat niet alleen over snelheid, maar ook over, laten we zeggen, handigheid? Ja, daar komt het op neer. Die snelheid is maar aan de gas trekken. En rechtdoor varen, iedereen kan rechtdoor varen, het is juist zelf met een auto, maar behendigheid, dichter bij de boei draaien, zeer veel trainen en probeer nu best te doen natuurlijk. Hè, ja. Kun je dat een beetje vergelijken met motorsport? Ja, in principe wel. Heel belastend voor het hele lichaam en naar snelheid toe op het water, afhankelijk van de machine, gaat het toch zeer snel. Ja. Ik kan me voorstellen als je de lucht in gaat en dan terug neerkomt, dat dat wel een klop heeft. Beton. Kom dan als beton. Ja, heel hard. Soms even niet meer weten waar je bent. Ja. Het is dan dus van je toestel of je een boot eigenlijk goed in handen te houden. Ja, weten waar je mee bezig bent en zeker opletten. Rechtdoor varen moet je niet zo opletten, maar als je heel kort draait met hoge snelheid, de uitvliegende kracht is enorm. Het is niet zomaar een hobby. Nee, het is een passie. Ik ben klein begonnen en het is al een jaar of 11 dat ik de sport doe. En ik ben daarin gegroeid van klein naar groot, tot bijna op maximum. Maar er zijn er ook die inderdaad onmiddellijk de zwaarste machine kopen. Maar je moet toch ondervinden dat niet vanzelf gaat. Dus veel in het water zwemmen en je kunt altijd extreem gaan natuurlijk. Als je het onder controle houdt en weet waar je mee bezig bent, ook wel belangrijk. Want je ziet overal de kanten, betonnen kanten. Als je het niet onder controle hebt, kan er toch een zware ongeluk gebeuren ook. Er is wel een bepaald reglement, denk ik. Je kunt dat niet overal gaan uitoefenen. Als je op kanaal vaart, moet je in principe een vaarbewijs, stuurbrevet afleggen. Dat is een beetje like een rijbewijs. Alles die sneller gaat of 20 km per uur, moet dus een stuurbrevet hebben. Natuurlijk, er zijn ook privé meren of plassen waar er dan geen stuurbrevet nodig is. Wat is de maximum snelheid? Afhankelijk van de ski natuurlijk. Ga je naar de zitten jetskis, dan als je een beetje geprepareerd wordt, kun je toch gemakkelijk 125, 130 per uur uit de machine halen. Ja. Stok uit de doos, als hij toekomt uit de winkel, varieert dat de nieuwere machine zo van 110 per uur tot 115. En de tijd bijvoorbeeld van 0 tot 100? De ski dat ik heb gaat zeker in minder of 4 seconden naar 100. Ja. Dat is al een heel snelle wagen. Dat is een heel snelle wagen. Daar moet je veel geld voor betalen om zo snel op te trekken. Ja.